Ik ben Loes en ik speel hobo. Leg de koffer met de sticker bovenop op tafel. Doe de koffer open. En pak het riet uit het rietendoosje. Zet het riet alvast in de week in een bekertje water. Pak het onderstuk en de beker uit de hobo-koffer. Zet deze twee onderdelen voorzichtig in elkaar. Laat daarbij het mechaniek precies op elkaar aansluiten. Als onderdelen moeilijk in elkaar gaan, kun je het kurk een beetje smeren met vet dat in een potje in je hobo-koffer zit. Pak het laatste onderdeel, het bovenstuk, uit de koffer. Zet dit bovenop het onderstuk. Laat ook hier het mechaniek precies op elkaar aansluiten. Haal het riet uit het bekertje water en blaas het zachtjes door. Controleer dan met een piep of het al speelbaar is of nog wat langer moet weken. Plaats het riet rechtop in de hobo. Doe je rechterduim onder de duimsteun aan de achterzijde van je hobo. Plaats je linkerduim onder je octaafklep, bovenaan de achterzijde van je hobo. Breng het riet van het instrument voorzichtig naar je lippen. Ga niet met je gezicht naar het riet toe, maar laat het instrument naar jou toe komen. Zelf sta je mooi rechtop. Hou je vingers boven de kleppen en druk de eerste klep van boven in. Speel eerst een paar tonen op je losse riet. Vouw je lippen naar binnen als een oud opaatje zonder kunstgebit. Leg het riet op je onderlip en blaas. Haal het riet voorzichtig uit het instrument. Berg het riet op in het rietendoosje. Pak dan je wisser en laat het gewichtje hieraan in je omgekeerde instrument glijden. Maak op deze manier de binnenkant van je hobo droog. Haal het bovenstuk van je instrument af. En leg deze aan de voorkant in je koffer. Haal het onderstuk van de beker af en leg deze twee onderdelen ook op de juiste plek in de koffer. Deksel en klepjes goed dicht en klaar. What up?